Ik wens dat ik een vallende ster zie. En dan wil ik een wens doen. Dat we allemaal een feestje kunnen vieren. Ik wens dat de anderen hebben. Ik wens dat de anderen sneeuw hebben. Ik wens voor 2021 dat we elkaar allemaal mogen knuffelen en elkaar weer lekker vast mogen pakken. En dat het een heel ander, fijner jaar wordt dan het afgelopen jaar met afstand en mondkapjes. Dus ja, op naar meer warmte en liefde voor 2021. Ik wens een 2021 compleet anders is dan 2020 en dat alle kinderen maar het hele schooljaar naar school mogen komen. Dat is mijn wens voor volgend jaar. Afgelopen jaar graag wat meer vrijheid en beweging gehad. Meer contact met andere mensen. Meer beweging dan alleen maar uw vingers op de computer, telefoon of afstandsbediening. Al gedacht aan een grote serie proeflessen bij ATV Venray. Fijne feestdagen en zo gezond mogelijk 2021 wordt u toegewenst door ATV Venray. Wij wensen jullie allemaal een sportief 2021 toe. En dat we jullie hier weer snel live mogen ontvangen op de dansvloer. Fijn 2021! Beste lieve mensen van Venray. 2020 was een bizar jaar. We staan nu aan het einde van een jaar wat heel mooi begon, maar in maart totaal omsloeg en waarbij we te maken kregen met het COVID-19-virus. Een virus dat zijn weerslag heeft op de volledige maatschappij en onlangs nog een keer bevestigd werd met de volledige lockdown waar we nu in zitten. Als Van der Munk of Print en Media en uitgever van Pelemaas keken we uit naar het 140 jaar bestaan van Pelemaas, het nieuwsblad van Venray. Maar COVID gooide ook daar goed in het eten, letterlijk en figuurlijk, want ook 2 van onze medewerkers werden door het virus getroffen en hebben daar op dit moment nog steeds de naweeën van. Wij hebben in 2020 ons best gedaan om u zo volledig mogelijk te informeren over alles wat er speelt in Venray en gaan dat ook in 2021 en daarna blijven doen. Namens ons complete team, medewerkers, bezorgers van Pelemaas, freelancers die voor ons werken, wens ik u een hele mooie jaarwisseling en vooral een gezond en voorspoedig 2021. Ook namens Venray Beweegt wensen we jullie veel goeds, geluk en gezondheid toe in 2021. Op naar een sportief en gezond jaar. Doen jullie mee? Lage gasten wensen u een gezond en creatief 2021. hele fijne feestdagen en tot volgend jaar. Wens u een zalig kerstfeest en voorspoedig 2021. Nou mensen, fijne kerstdagen en het allerbeste wensen voor 2021. Doei!